Nou, we zien ons even bij gaan zitten en moesten eens kijken wat ik langs een coole gast zit. Wim Bestig. Ik ben Schaar. Schaar, vertel eens, wat heeft dit allemaal te betekenen? Dit hier bij mijn gedichtje. Wie had die gedicht? De schaatsplank. En hoe heet het even? Over Beerke, die over de parade gaat en dat er dan tegen een procent bot. Oei, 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 oei. Hey, en waarom deed zich mee? Ik vind het heel leuk en met veldenkaben ben ik ook eerste geworden. Wauw, en denk je dat ze dat dit jaar weer gaan zwieren? Ja, ik hoop het. Ik hoop het ook. Nou, high five. Succes, zet hem op, hè. Ja. Mijn eigen kamer. Sinds kort heeft ik mijn slaapkamer nimmer te delen. Nee, we liggen nu nimmer bijeen. Ieder heeft zijn eigen kamer. Ieder het zien en dat is fijn. Nooit meer zeggen, blijf van mijn grij. Gang van mijn bed. Daar moest je niet aankomen. Zet dat toch niet neer. Niet op mijn helft. Ik roep mamuur, rotte stomme. Nee, ik zit nu op mezelf. En ik heb het heel gezellig gemaakt. Niks meer van die kinderachtige dingen. Die heb ik allemaal ingepakt. Weg tomaat, open zolder. Ik ben toch geen baby meer? Als je naar de rommelmarkt gaat, of de Koninginnendag, dan pak ik het wel weer een keer. Nee, mijn kamer is super chic en heeft kleur. Met van die waarschuwingsstickers op de deur. 3 keer kloppen. Verboden toegang. Niet storen. En levensgevoel. Hij komt nemen zomaar binnen. Hij komt nemen zomaar door. Heerlijk. Geen gezanik. Geen pap of mam. Doe dit. Doe dit. Al roepen die. Lig goed en slopen. Gewoon een gelijke toch niet naar bed. Wie is dat mam zei? Tobes adem, wie is je nog meetje? Wat had ze dich dag? In mijn eigen kamer en opruimen en te poetsen? Nee, alleen maar profiteren en joetsen. Pap moet de ganse dag herwerken. En ik heb wat anders doen dan stuffen van die kamer en het verzamelen van die kleier en schoon. Bah, wat een verkenstal. Smeet niet alles op bijna hoop. Als ik dat nog een keer ving, zet ik op marktplaats koop. Toen ben ik echt wel geschrokken. En nu weet ik wat ik toen niet wist. Goed zien en in de eigen kamer is niet alles wat er is. Monster. Daar zweeft een monster door de jank. Bist je al bang? Nee, maar het kunt wel kot erbij. Immer kot erbij die zimmer. En doe liks al een bit. Weet je nu wel bang? Nee. En die mam is niet heem. En die pap is niet heem. Die roesbroer is niet heem. Dan haast je niet. Alleen de joodvis, die is heem. Nu ben ze toch bang te worden? Nee. Dan probeer ik het nog 1 keer. En het monster lucht heen en her. Toen ruikt ze mal en stopt. Vuur die duur en de kling beweegt. De deur gaat langzaam op. Bis ze nu nog net onder het bedje kroven. En nu ziet ze 2 scherpe klauwen. En nu huid Jans diep jomme. Nog immer niet bang? Nee. Daar heb ik het op. Du hast gewonnen. En dan ga ik nu weer eventjes naar de jury. Ga ik meteen even vragen of ik de jury ook wel echt bang heb gemaakt. Want volgens mij is zich er ook een beetje bang van geworden, of niet? Ja, we zitten hier onder een grote tafel met een laken eroverheen. Dus we kunnen niet zien wat hier allemaal onder gebeurt. Dus ik hoop dat er geen monsters zitten. Ai. Hé, maar vertel eens, wie vind je het tot nu toe? Heel goed. Ik vind dat iedereen heel goed zijn tekst kan onthouden. Ook al staat er in de camera en de zaalgans van met nu staan ze gans alleen midden op de bühne. En dan alles zo goed de kop. Heel knap. Ja, het zijn echt talenten inderdaad. Ga ik even naar de volgende. Ah, de laatste vond ik helemaal top. Spannend! En wie is dat deze? Ja. Chic. Nou, hartstikke leuk. Ja, dames en heren, het wordt steeds spannender en spannender en spannender. Oei. Oma is almost
80 jaar. Dat zou ze echt niet zeggen. Het lopen, dat valt je erg zwaar. Maar ze wil zich er niet bij neerleggen. Ze heeft het nu al tegen iedereen verteld. Nu gaat het echt gebeuren. Want ik heb een scootmobiel besteld. Dan kan ik weer door het hele dorp scheuren. De route heeft ze al bekeken. Op een plattegrondje. Drukke stukken, die weer ontweken. Ze riet liever het lange rondje. Maar eerst gaat ze nog op les. Dat hebben wij eraan gerooien. Het wordt er een stuk of 6. Oma is niet meer te hooien. Nog even, dan zit je achter het stuur. Hopelijk riet je hem niet in een prak. Naar een vriendin of naar de masseur. Je oma, die kan weer op jak. Treuzelvetje. Ik weet, soms ben ik niet al te snel. Maar het leven, dat gaat toch als we hel. Aandoen, Xboxen en het potsen van het eng. Meestal hebben we weer veel te veel omheen. Alles moet vlot. We hebben jaren hoe het schijnen tijd. Zwaar raak ik dadelijk het overzicht gans kwijt. Opruimen, eten, DS'en en het strikken van een schoen. Het is te veel wat we allemaal moeten doen. Nog zwaar, computeren, iPodden en handballen. Nog geen tijd om met vriendinnetjes bij te kallen. Maar alles wat moet, dat doe ik langzaamaan. Ik blijf altijd rustig, daar kent geen van op aan. Pap en mam jagen me helemaal maar op. En geloof het of niet, ik vind het niet op. Het is toch algemeen bekend wie dat gaat? Ja, spooien, dat vreet aan de kwaliteit. En mijn pap, dat is pas echt een hutje. Dat noemt mij zeker. Een treuzelvetje, zelf is een hemig truc van het werk. En hij meent echt dat ik dat dan niet merk. Daar liggen weer met de iPad op de bank. En televisie kijken zijn ganse leven lang. Ik vind het voor mijn pap best wel heel rot. Maar ben ik een treuzelvetje, dan is hij een treuzelvoets. Het eerste kusje. Jongens, vind je dom? Die doen altijd zo stom. Ze pesten, schreeuwen en spieën op een grondje. Doen ruig en crossen met de fiets gaat in het rondje. Mijnen dat ze stoer zijn en oersterk. Zumpen niet, nee, dat is meisjeswerk. Jongens denken dat ze alles mogen en kennen. Daar kan ik als meisje niet aan winnen. Die hoeven niet te poetsen of af te wassen. Die kunnen blijven staan als ze moeten plassen. Die boeren en laten vies puupjes. En ze staan altijd bijeen in groepjes. Want alleen weten ze zich geen hooiing te geven. Dan zijn ze verlegen en kallen er neven. Nee, jongens, ik moet er niks van hebben. Tot les. Daar komen er mij toch een, bij ons in de straat wonen. Een Sjoane, ik word op staande voet van slaag. En zeker een boane. Koos niet meer eten. Laat staan slapen. Mijn ogen bleven constant open. En om te kijken. En niks te missen. Ik wist het zeker. Dat is ze. Na een paar weken worden weer een stil. Goh, wat gaat dan met de leefde snel? En in de steeg, 2 deuren biers neven, het er mij toen een kusje gegeven. Vanaf toen moet ik eerlijk bekennen, vind ik jongens best wel leuk, al is het winnen.
De keeper. Elke zaterdag stond ik weer op het veld. Ja, in de goal ben ik een echte held. Duiken hier, springen daar. Zo de mug tot geinen na. De bel die komen van links en rechts. Het is iedere keer weer een nieuw gevecht. Maar ik kan niet verzekeren, ik hou ze eruit. Dat zet u, deze poet. Ik ben nu misschien het klein van het stuk, maar daarom maak ik me niet druk. Hier zal het zijn, ik word steeds beter. En ik groei ook elke keer weer een centimeter. Keeper zijn is mijn leven in mijn leven. Ik zal er dan ook alles vergeven. Ik zeg je over 10 jaar, sta ik aan de top. Want keeper ken ik wel, laat maar eens op. Vertel eens, we zien bijna tot het einde, maar poh, wat een talent hè. Wat een talent en wie is het mogelijk dat ze dat hier zou brengen. Dat is al een paar keer gezegd, maar daar ben ik ook diep van onder een indruk. Nou, jongens en meisjes, je moet zo doorgaan. Volgend jaar, ja, degenen die nog niet in groep 8 zitten, terugkomen en weer laten zien dat je beter bent geworden. Ik vind het geweldig. En ik hoop dat de kleinkinderen van mij dat die ook met gaan doen. Ik hoop het. Ik hoop het ook voor u, als trotse opa. En jij? Nou, ik zit me te verwonderen, want achter ieder kind zit natuurlijk ook een pap of een mam of een meester. En ja, ik vind die moet er ook niet vergeten. Daar heb je helemaal goed gelegen. Applaus voor de juffen, meesters, papa's, mama's, opa's en oma's die mij hebben geholpen. De schaatsplank. Kijk, Beerke en ze de parade gaan. Dat die op zo'n schaatsplank en blijven staan. Doorschuurt hij de kloosrod in. Maar boet staan knaap op zo'n pruzin. Kanst u dan niet uit zijn ogen koeken? Ach, mevrouw, zit kleine beer. Es duim ik werkelijk leid. Ik word nog helemaal geer. Maar ja, je ziet zo bright. ben de kat Hieronymus, of eigenlijk de kater. Ik ben geen zachte leven kat, geen snubbelke, geen lekkere schat. Ik ben een mensenhater. Miauw, miauw, miauw. Als ze me soms aan je wils, bedenk ik dan maar tiedig. Mijn snorren die staan steeds recht omhoog. En toegeknepen is mijn oog, want ik ben altijd niedig. Miauw, miauw, miauw. En van dat gevoemel, daar haal ik ook niet van. Ik kratstig op een naas. Oh, geen goed plan. Nu had ze mij boete gezet om naar de vogeltjes te kijken. Daar zit er een, ik spring. Bijna heb ik hem. Hij beter uit moeten kijken. Maar jammer, de titel in echt lijf, dat is voor mij een slechte.
als ik vroeger had bestaan, was ik in Deens bij een heks gegaan. Een onvervalste echte. Sommigen hebben er wel een en sommigen hebben er geen. Soms is het wel lastig, maar meestal is het fijn. Als ze geboren wordt, dan weet ze nog niet dat het bestaat. Het weet het wel, want het is degene die hebben die wees gestuurd. Zo wie ze groter wordt het allemaal duidelijker. Ik heb het in mijn grootzusterke en dat maakt het voor mij een stuk gemakkelijker. Dat kan me namelijk helpen met me aan te doen of met het strikken van mijn schoonschremen en mijn schoon. Degene dat, wie ik het nog niet koos, mij voelde goeie nacht van mam verruikensveerloos. Als ik een straf kreeg en in de hoek moest staan, waar geen het zag tegen de mam. Dan deed ze om, kan nu weer spelen gaan. Ja, zo'n grootzusterke is nog niet verkeerd. Ook niet voor sommige stoute dingen die het me heeft geleerd. Wie als we moeten afdrukken naar de spul. Ik mich een ene keer een beetje misselijk voel. Op een doordeweekse dag bij het nu naar bed, morgen gaat de wekker. Toch nog even die trekken met mogen ik heb melk, dan slaap ik lekker. Maar goed, kent dit allemaal gaan. Als je een ruzie hebt en denkt, meidje, loop naar de maan. Als het met zijn vriendjes en ik hem echt niet moest sturen. En het zich opreeg omdat ik in zijn deur zit, om zo toch alles te horen. Kuppert zich een bluesje en ik vind dat chic. Mijn man heet dat het op me geleend, dan is het niet wat het leek. Met opstaan als ik echt de spiegel nodig heb. Het om mij te judassen, nog gauw de badkamer oploop. Van de andere kant ben ik eens nog schuw, dan kruip het bij mij in bed. Of als ik eens ambras heb, dan is het degene dat weet. Nu werkt het groter. Een nieuwswal is de volgende stap. Doe pas op je school af. Wat gij dat die te grap. Maar als ik dadelijk gaat worden met de leraar van de talen, dan hoef ik toch niet te lang te blijven malen. Want dan kom ik niet weer naar dich. Doe weet jou wie er is. Ook al zijn we niet dezelfde en ben ik nu aan het kwaad. Op een grote zuster kan ze immer terugvallen voor een goeie raad. Zusters, dat beste niet vereven. Samen zie en zie. En samen zitten we iedere stap door het leven. Doe is voor mij erbij. Vind je het moeilijk? Ja, het werd heel erg moeilijk. Ik bedoel, wanneer ik zie wat hij allemaal aan talent langs is gekomen, dan krijgen we het nog even net echt makkelijk. Boah, nee, dat denk ik ook niet. Wat denk je? Dat de computer goed zijn werk moet gaan doen om alles te tillen. En dan gaan we eens kijken hoe het komt. Ja. Heb jij nog iets toe te voegen? Ik ben heel benieuwd. Ja, ik ook. Ik ben ook kei benieuwd. Zit jij ook benieuwd? Oh, ik ook. Nou, jury, dan ga ik maar gauw overleggen. Dan zien we dat ook snel vanavond. Dan weten we zo snel mogelijk wie de winnaars wordt van 2013. Met ogen dicht heb ik gekeken. Ik zag de wolken breken en het licht ging aan. Ik wist geen weg, maar iemand riep nog en de wereld sliep nog. Laat je droom bestaan. Ik droeg mijn jas, de kleuren gloeiden en bloemen bloeiden op de bleke maan. Toen kwam de zon, nog half verborgen, zo begon de morgen.
je droom bestaan. Een donderslag in een bliksemschicht, mijn gouden jas vloog uit het zicht. De kleuren werden vaag en donker en ik was alleen. Mag ik terug naar lang geleden, naar een ander heden? Ik heb ver te gaan, de wereld wacht en het licht zal doven, maar ik blijf geloven. Laat je droom bestaan. Laat je droom bestaan. Laat die droom bestaan. Dan voor eerst groep 3 en 4. En dan staat hij, doe deze, begreep ik? Hij staat 3, 2 en 1. Ja? En daar stond de namen. Dus nummer 3. Als eerste nummer 3. Nummer 3. Degene met de derde prijs, moet echt. Uit groep 3 en 4 met het gedicht Pech, Senna, Valk. Proficiat. En dan gaan we nu naar nummer 2 uit de groep 3-4. Nummer 2 is geworden een meisje uit Venlo Tegelen. Ook weer uit groep 3 en 4. En het had het gedichtje Bierste voor. Zoe Kuipers. Gefeliciteerd. En dan gaat het nu gebeuren. Nummer 1 in de groep 3-4. Op de eerste plek is geëindigd immers uit echt zusteren. Ook weer uit groep 3 en 4. Het is vandaag het treuzelvutje van de avond. Eva de Wij. Dames en heren, dit is Eva. En Eva die is nummer 1 geworden. Wie vult dat, Eva? Goed. Goed, vertel. Wie had ze er hier op voorbereid? Heel vaak geoefend en op verjaardagen ook gedaan. Veel verjaardagen? Met heel veel bezoek dan? Of wie ging dat? Dan heb ik het gewoon ook het versje opgezag. En dan worden tantes en ooms en opa's en oma's van mij al het publiek. Wauw, oké, cool. Hey, en de beker, hè? Hoe ga je ze er neerzetten? Op mijn kamer. Op die kamer. Nou, meid, geniet ervan, hè? Ja. Daan, komt nummer 3 in de categorie 5 en 6. En dat is een meisje uit echt. Met het gedicht Het Eerste Kusje, Evie Aerts. En dan gaat het nu naar nummer 2. Nummer 2. Komt uit Kerkro. En dat is Inge uit groep 5 en 6. Met mijn broertje het Tatum Curver. En daar is het datum. Nummer 1. Kom uit Venlo. En hier hou als gedicht De Schaatsplank van Schaar Timmermans. Yo. En nog een Goed applaus. Voor de nummer 1 in de groep 5 en 6. Schaar Timmermans. Op nummer 3. Immers uit Venlo Tegelen. Met Mijn Eigen Kamer, Priscilla Ruttelingsperger.
Nummer 2. Je moet echt zusteren. En het is een heel erg leuk gedicht over de zusterliefde. Sascha Peschens. Applaus! De nummer 1. Nu is het allerlaatste nummer 1. En dat komt uit Kerkro. Hij het over een monster. Luc Morren. Applaus! Proficiat, jong. Jotje door. Nou, helemaal super. We hebben hier alleen maar winnaars inderdaad. En van harte gefeliciteerd iedereen met een prestatie dat je al in de finale ziet gekomen. Dat is natuurlijk al super knap. Voordat we aansluiten, iedereen, het veldje met name natuurlijk, want zij hebben dit georganiseerd. Door haar hebben wij dit kunnen doen. Hè. Zonder haar was er geen veldelijke declamatiewedstrijd geweest. En daarom heb jij heel kennis staan. En stot jij volgend jaar hopelijk weer, of niet? Ja, dat dacht ik. Heb je het leuk gevangen? Oké, dan gaan we nu afsluiten. Hè. Dan gaan we. 1, 2, 3. Het dialect is verdiend!